gaan gewoon zo. Wat doe je? Goedenavond. Wat is dit? IJsverkoop. IJsverkoop. Jazeker. Je bent de ijsboot. Zeker. En hoe gaat dat er rond daar? Ja, best goed. Hoe pak je dat allemaal aan? Met de bel natuurlijk. En heel aardig zijn. Ja, zo. Oh, kijk. Ja, we hebben genoeg keuze in ieder geval. Alles goed aangevuld zie ik wel. Ja, daarom. We moeten genoeg hebben op een dag. We kopen ook wel leeg, dus dan ja, 1 keer leeg verkopen, dat wil wel. En wat verdienen jullie hiermee? Ja, inderdaad genoeg. Het is geheim. Het blijft tussen ons twee. Maar de zaken gaan goed? Ja, zeker. Zeker. En wat komen jullie op zo'n dag allemaal tegen? Veel halfnaakte mensen en veel levensgenieters.